Onder een blauwe lucht en een fel zonnetje werd afgelopen weekend een internationaal jeugdbeats rugbytoernooi gehouden op het strand van Hoek van Holland. Clubs uit 10 Nederlandse provincies, een team uit België en uit Engeland waren vertegenwoordigd. Zo'n 1000 jongens en meiden tussen de 6 en 19 jaar speelden in 90 teams op het Hoekse Zand. In de nacht van zaterdag op zondag werd er gekampeerd op het veld van de Hoekers. Volgens de organisatie was dit het grootste jeugdbeats rugbytoernooi van Europa.